Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de belangrijkste wedstrijd van de eeuw voor Curaçao vanavond is. Dat is namelijk de wedstrijd in Kingston tegen Jamaica. Curaçao moet winnen of gelijk spelen en dan kwalificeert het zich voor het WK volgend jaar in Amerika, Canada en Mexico. Het is een belangrijke wedstrijd. Het belang kan niet overdreven worden. Als Curaçao niet wint of niet gelijk speelt, dan kan het nog via een andere manier uiteindelijk zich kwalificeren. Maar vanavond ligt er een gouden kans klaar en het team is klaar. En ook Curaçao heeft zich helemaal achter het nationale team geschaard. Veel scholen hebben leerlingen gevraagd om in blauw gekleed te komen. Ook bedrijven, overheids- en NV's hebben het gevraagd aan hun werknemers om op die manier te laten zien dat ze achter Curaçao staan. Er wordt op sociale media heel veel over gepost. Er wordt op de radio over gesproken, op tv over gesproken, in de kranten over gesproken. En vanavond moet het dan daadwerkelijk gebeuren. Er zijn verschillende openbare bijeenkomsten, mini-stadions, waar mensen samen naar de belangrijke wedstrijd kunnen kijken. En zoals we allemaal weten, zal het goed komen. Hup Curaçao. Dan, Lo Martinez veroordeeld tot 7 jaar. Dat is gisteren door de rechter uitgesproken, Miguelangelo Lo Martinez. Tegen hem was 8 jaar geëist en er is uiteindelijk 7 jaar opgelegd wegens drugssmokkel. Het gaat om drugssmokkel in het periode tussen 2019 en 2023. Lo Martinez zat tussen 2021 en 2024 in het Curaçaose parlement voor zijn partij CAM. Dus in de periode als statenlid zou hij zich ook hebben bezighouden met drugssmokkel en witwassen. Hij werd in november 2024 gearresteerd. Op dat moment was Martinez nog statenlid. Hij trok zich na enkele weken terug en zit dus nu al bijna een jaar vast. Volgens de rechter is er geen twijfel over de drugssmokkel. Martinez zelf ontkent alle beschuldigingen. Hij heeft tegen de rechter laten weten dat hij boos is, dat hij de zaak onrechtvaardig vindt en dat hij in hoger beroep gaat. 2 doden bij auto-ongeluk gisteravond. Iets na 7:30 kreeg de politie een melding over een auto-ongeluk op de Santa Rosa-weg ter hoogte van landhuis Bloemhof. Een rode auto was met grote vaart tegen een boom aangereden. En zowel de bestuurder, een man, als de inzittende, een vrouw, zijn om het leven gekomen. De redenen waarom de auto tegen de boom is gereden wordt nog onderzocht. Maar het is heel erg treurig. En de auto was ook echt met grote snelheid tegen de boom gereden. Zoals op de foto's is te zien. Volgens FPK zijn er grote prijsverschillen tussen supermarkten. De Curaçaose Consumentenstichting Fundación para Consumidor heeft van 17 supermarkten op Curaçao in totaal 128 producten vergeleken. En dan gaat het om producten uit de zogenaamde categorie van eerste levensbehoeften. Rijst, meel, bloem, bonen, suiker, koffie, olie, limonade, melk, maar ook zeep, tandpasta, wc-papier. Van die 17 verschillende supermarkten had Bombini Supermarkt bij 35 van de producten de goedkoopste prijs. En daarna werd dat gevolgd door Mangusa Rio en Mangusa Hyper met 32 producten. En op de derde plaats Centrum Piscadera, Centrum Mahai en Esperamos met 15 keer de goedkoopste prijs. De Consumentenstichting benadrukte dat er grote prijsverschillen zijn. In sommige gevallen liep hetzelfde product het verschil in prijs op tot bijna 11 gulden duurder in de ene supermarkt in vergelijking met de andere. Er is een werknemer van een carwash gewond geraakt. Dat was gisteren in de wijk Marchena. Politie en ambulance moesten komen. 2 auto's waren in de autowasstraat tegen elkaar aangereden. En er zat een medewerker tussen met zijn voet. Hij moest uiteindelijk bevrijd worden. En uiteindelijk bracht de ambulance hem naar de CMC. De politie onderzoekt de zaak hoe het zover heeft kunnen komen dat de medewerker tussen 2 auto's in kwam te zitten die tegen elkaar aan waren gereden. Opnieuw auto midden op straat achtergelaten. Dat gebeurde in Roy Santo. Een auto die was gestolen, werd
half op de weg, half daarnaast achtergelaten. Er waren allemaal verschillende onderdelen uit de auto gehaald. Niet zo lang geleden is ook bij Roy Santu een auto achtergelaten in de brand gestoken. Het is een modus operandi van een bepaalde groep dieven, zo stelt de politie. En die hebben verder de zaak in onderzoek. Het gaat in de Kaya Kachu en het gaat om een grijze Kia Rio. Man opgepakt voor bedreiging. De politie heeft een 53-jarige man aangehouden. Dat is gisteren bekendgemaakt. Maar de arrestatie vond afgelopen vrijdag plaats. Dat gebeurde in de Kaya Awaseru. De politie had rond 5 uur een melding gekregen. De man was in discussie met zijn ex-partner gegaan. Die discussie liep helemaal uit de hand. En uiteindelijk bedreigde hij haar en haar familie met een mes. De man is opgepakt, 53 jaar oud, geboren op Curaçao. En hij zit voorlopig nog vast. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app no Boti Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Van celebrar com Extra su 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir el website www.extra.cw y participar para Bota Den. ¡Suerte! We beginnen op Curaçao, want de Aruba-straat wordt schoongemaakt. Dat ziet u op de beelden. Er wordt overvloedige plantengroei en ook bomen weggehaald om maar te zorgen dat de weggebruikers beter zicht hebben. De Aruba-straat is een straat waar helaas heel veel ongelukken gebeuren. En op die manier moeten we ervoor zorgen dat het verkeer wat veiliger wordt. Er is hard gewerkt aan het schoonmaken van deze straat. Dan gaan we naar een bericht over de situatie tussen VS en Venezuela. Die situatie is ernstig, zorgelijk en veel mensen maken zich er zorgen over. In de Tweede Kamer hebben de twee Tweede Kamerleden, Michal Tsegay en Kati Piri, aan de minister van Buitenlandse Zaken David van Wil en staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties Eddie van Marem vragen gesteld over de toenemende spanningen tussen de Verenigde Staten en Venezuela. Dat deden ze naar aanleiding van een uitzending van het actualiteitenprogramma Nieuwsuur, waarbij aandacht is besteed aan de zorg in het Caribisch gebied ten aanzien van de toegenomen spanningen. Kijk even naar een onderdeel van deze video waarbij verschillende lokale politici op Curaçao ook aan het woord komen over de spanningen tussen Amerika en Venezuela en de gevolgen voor onder meer Curaçao. Waar je ook kijkt, er is vanmiddag geen bootje te bekennen voor de normaal zo drukke kust van Curaçao. Want vanochtend vroeg passeerden net buiten de Curaçaose wateren 2 Amerikaanse oorlogsschepen, hier op archiefbeeld. Ik vind het wel vervelend hoor. We zijn een klein eiland, wij kunnen niet met al die militairen en al die dingen. Dus wij zijn klein, dus we moeten hulp krijgen. Ja, het is een beetje onveilig, want het is toch heel dichtbij. Ja, ik vind het van wel. Ook politici zijn bang dat hun eiland een conflict ingerommeld wordt. Stel je voor, er komt een tegenreactie, militaire tegenreactie vanuit Venezuela.
Wij zijn hier daar dichtbij. Niet alleen Curaçao, Aruba is zo, Bonaire is ook zo. Dus het punt is, tuurlijk hebben wij de zorg dat wij niet betrokken worden in een internationaal militair conflict. Voor mij hoef ik niet na te denken, de acties van de Verenigde Staten zijn illegaal. Als je denkt dat een schip drugs heeft, dan moet je dat enteren. Dan moeten die mensen gewoon voor de rechter gebracht worden die dan een vonnis geeft. Precies daarvoor trekken Nederland en de Verenigde Staten hier al jarenlang samen op. Bijvoorbeeld met dit schip, waarmee de Amerikaanse kustwacht en de Nederlandse marine gezamenlijk patrouilleren. Dat is volkomen legaal volgens een verdrag. Dus wat er nu gebeurt onder laten we zeggen onder de president Trump, is gewoon ongezien en ongehoord. En de situatie wordt steeds grimmiger. Het kan ook de economie aantasten, bijvoorbeeld het toerisme. Het is niet alleen bommen. De vragen die de Tweede Kamerleden hebben gesteld is onder meer of de minister en de staatssecretaris hebben kennis genomen van de uitzending van Nieuwsuur. Of ze de zorgen delen die op Curaçao, maar ook op Aruba en Bonaire zijn over de Amerikaanse acties tegen vermeende drugsboten. Zo ja, waarom wel? Zo nee, waarom niet? Maar ze willen weten of de bewindslieden ook die zorgen delen. En ze willen de reactie van de Nederlandse regering of de Koninkrijksregering op de Amerikaanse aanvallen op de vermeende drugsboten in de Caribische Zee. Deelt de Koninkrijksregering het standpunt van onder andere de Verenigde Naties en Frankrijk dat de Amerikaanse aanvallen in strijd zijn met het internationaal recht? Dus er zijn er in totaal 7 vragen gesteld door de Kamerleden. Die willen antwoord krijgen op de spanningen, op de houding van de Nederlandse regering. En dat allemaal naar aanleiding van deze uitzending. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws en dat heeft ook te maken met de spanningen tussen Amerika en Venezuela. Want Amerika heeft heel veel heel veel marineschepen, oorlogsschepen in de buurt geplaatst. Er zijn heel veel vliegtuigen, maar president Trump liet zondag weten dat hij misschien wel zou willen praten met Venezuela, dat hij daar op zich voor open staat. En nu heeft de president van Venezuela, Nicolás Maduro, laten weten dat hij ook face-to-face met Trump wil praten. Hij heeft laten weten dat er spanningen zijn en hij wil face-to-face met Trump zitten. We zijn in vrede, we willen in vrede blijven en we staan open voor gesprekken. Gewoon een persoonlijk gesprek tussen de twee presidenten. Trump heeft eerder aangegeven dat Venezuela veel schade aan zijn land heeft aangericht. Onder meer door het versturen van drugs, maar ook door het openen van de gevangenissen en al de gevangenen naar Amerika te sturen. Volgens Trump zou er eventueel een gesprek kunnen plaatsvinden. Er zijn nog geen details, maar beide camphanen hebben al laten weten dat ze daarvoor openstaan. Laten hopen dat het gebeurt. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en dan hopen we te kunnen vieren dat Curaçao door is en gewoon even van Jamaica. Tot dan, dag.